Statenleden hebben soms te maken met ernstige bedreigingen, blijkt uit onderzoek. Toen stak hij een peuk, een sigaret, stak hij toen op. En die drukte hij uit in mijn hand. En verder in deze Zeeland nu. Vuurwerkbestellingen gaan door het dak. En wisseling van de wacht in Vlissingen. Goedenavond. Statenleden zuchten onder een hoge werkdruk. Krijgen daar maar een kleine vergoeding voor en hebben ook nog eens te maken met bedreigingen. Dat blijkt uit een onderzoek van de regionale omroepen in ons land samen met de NOS. Ook in Zeeland hebben statenleden te maken met soms ernstige bedreigingen. Een voorbeeld, ik was een aantal maanden terug als voorzitter van de beroepsvereniging bij Nieuwsuur. En wat je dan s'avonds allemaal in je e-mailbox hebt, dat je hoofd eraf gehakt moet worden en allemaal dat soort dingen. Hè, omdat je politicus bent. Ja, dat zijn toch wel hele heftige dingen. Het meest concreet wat ik me kan herinneren moet zijn van... eigenlijk zou iemand jou gewoon eens een keer flink te grazen moeten nemen. En misschien moet ik dat maar doen. Hoe kwam dat op u over? Triest. Ik was naar de statenvergadering geweest en ik was met de trein. En ik ging terug en ik had mijn PvdA, ik had mijn rode blouse aan. Ik had ook de speltjes van de provincie Zeeland of van de PvdA op. En toen zei iemand tegen me, terwijl we uitstapten, van... goh, jij bent toch van de PvdA? En hij zei dat al op een niet zo positieve toon. En ik dacht, ja, dat ben ik. Ja. En toen stak hij een peuk, een sigaret, stak hij toen op. En die drukte hij uit in mijn hand. Hij drukte dat, hij duwde gewoon zo om uit. En hij liep weg. En ik bleef er eigenlijk toch wel verbaasd achter, wat gebeurt me nu? En ik denk, wat moet ik hiermee? En ik ben gewoon naar mijn fiets gegaan, ik ben naar huis gefietst. Ik heb mijn hand schoongemaakt en ik denk, ik heb het erbij gelaten. Bij het provinciehuis in Middelburg staat politiek verslaggever Heiko Strietman. Heiko, een sigaret in iemands hand uitdrukken, dat is toch wel ernstig, hè? Zeker, het is een heftig verhaal waar iedereen van schrikt. 4 van de 16 statenleden die de enquête hebben ingevuld geven aan te worden bedreigd. Overigens, en dat is wel opvallend, is dat niet de reden voor statenleden om te stoppen. Uit het onderzoek komt naar voren dat het vooral de hoge werkdruk is. Even ter illustratie, als statenlid ben je 15 tot 20 uur per week kwijt aan het statenwerk. Dan moet je denken aan stukken lezen, vergaderingen bijwonen, werkbezoeken afleggen. Maar ben je nou bijvoorbeeld fractievoorzitter, dan komen daar nog een aantal zaken bij, waardoor je 20 tot 30 uur per week kwijt bent. En dat allemaal naast een gewone baan. Je ziet dat statenleden het heel mooi werk vinden. Je hoeft er echt niet rijk van te worden. Mensen zetten zich in voor de samenleving. En dat is echt heel mooi dat mensen dat zo met hart en ziel doen. Alleen we zien ook de keerzijde ervan. En dat is dat heel veel statenleden na 1 periode al stoppen. En dat is in alle provincies zo. Ook in Zeeland. Meer dan de helft die stopt. Ook weer nu bij de statenverkiezingen in maart. En die omloopsnelheid is een grote zorg. Kijk naar de grote dossiers. En dan wil je ook nog een beetje dossierkennis hebben. En als iedereen dan weer opnieuw elke 4 jaar moet beginnen, dat is niet goed voor onze democratie. Heiko, er wordt dus geklaagd over die slechte beloning, maar over wat voor bedragen praten we dan? Statenleden in Zeeland krijgen zo'n €900 per maand netto. Als je dat deelt door bijvoorbeeld die gemiddelde 20 uur, dan kom je uit op zo'n tientje per uur. Ik heb statenleden wel eens gechargeerd horen zeggen, ik kan beter schoonmaker worden. En dat terwijl er belangrijke beslissingen genomen moeten worden op dossiers zoals PFAS, stikstof, kernenergie. Harald van der Velde, voorzitter van de beroepsvereniging, heeft daarom ook al meerdere malen gepleit voor een hogere beloning. Maar ook dat is hem op bedreigingen komen te staan. Politiek verslaggever Heiko Strietman, dankjewel. Nog nooit bestelden zoveel Zeeuwen vuurwerk in de voorverkoop, blijkt uit een rondgang van Omroep Zeeland. Zo ook bij vuurwerkverkoper Carlo Rotte in Meliskerken. Na 2 jaarwisselingen met een algeheel verbod vanwege corona zijn er nu bijna een kwart meer bestellingen. Ook het aankoopbedrag is fors omhoog gegaan. Explosief. Dus dat schiet op. En de online verkoop gaat het heel hard. En we zien het al, want er zijn al diverse compoundboxen en andere potjes die staan er gewoon op uit. Omdat ze uitverkocht zijn bij de leverancier. Mogelijk is komende jaarwisseling het laatste jaar dat er vuurwerk mag worden afgestoken. Een algeheel verbod zou Rotte best logisch vinden.
Zeker in combinatie met alcohol en vuurwerk. Het gaat gegarandeerd weer fout dit jaar. Er is zoveel verkocht dat het ook fout gaat. Dat kan niet anders. 29 december start de verkoop van vuurwerk. De kans is groot dat er de komende jaren meer ammoniaktreinen over het Zeeuwse spoor rijden. Met name in Zeeuws-Vlaanderen. Dat stelt de veiligheidsregio Zeeland, de VRZ. Aanleiding is een oproep van de Bredase burgemeester De Pla om iets te doen aan treintransporten van het giftige ammoniak. De Bredase burgemeester pleit daarvoor na een ongeluk met een ammoniaktrein in Servië, waarbij tientallen mensen zijn vergiftigd. Ook de veiligheidsregio Zeeland doet een oproep te onderzoeken of het vervoer nog veiliger kan. Dat er meer ammoniaktreinen over het Zeeuwse spoor gaan rijden komt omdat de stof nodig is voor de productie van waterstof. Het onderzoek naar de bommelding voor het containerschip Lorena is nog steeds in volle gang, zegt een landelijk politiewoordvoerder. De Lorena was vorige week onderweg naar Antwerpen toen autoriteiten besloten het niet verder te laten varen, omdat een onbekende persoon had gedreigd een bom af te laten gaan als het schip zou aanmeren. De Lorena ging voor anker voor de kust van Breskes en ligt daar nog steeds. Ook de bemanning is nog steeds aan boord en maakt het volgens de politie goed. Mantelzorgers in de gemeente Vlissingen konden altijd terecht bij de Walcherse organisatie Manteling voor bijvoorbeeld trainingen en lotgenotenbijeenkomsten. Maar dat verandert binnenkort. Vlissingen wil die ondersteuning zelf gaan bieden met eigen buurteams. En die nieuwe situatie zorgt voor onzekerheid bij veel mantelzorgers. Ja, opnieuw opdoen. Zit hij goed? Ja. Henny van Winsen is al jaren mantelzorger van haar echtgenoot Aad, die als gevolg van herseninfarcten niet meer zelf kan. Ze is maatje, sowieso. Maar ze is ook degene die me verzorgt, onder de douche zet, aankleedt, eten maakt. Ja, alles. Ja, zonder haar kan ik niks, hè. En ben ik niks. Mantelzorgers werken vaak alleen. Daarom maakte Henny zoveel als ze kon gebruik van de ondersteuning die organisatie Manteling op heel Walcheren biedt. Cursussen, uitjes, maar ook koffieochtenden met lotgenoten. Ze ging erheen en het hield haar op de been. Je hebt lotgenoten, mensen vertellen hun verhalen en dan denk jij gauw van, oh, nou dan valt dat van mij wel mee. Maar dat is natuurlijk voor jezelf natuurlijk wel zo erg. Ja, gewoon de gezelligheid, alles gewoon, het fijne, het samen zijn, het delen, het lachen, het huilen. Volgens haar echtgenoot deden die bijeenkomsten haar goed. Vrolijker, want dan heeft ze met de gelijkgestemden gepraat. En die fleuren elkaar op. Maar binnenkort houdt de vertrouwde steun van Manteling voor Henny en nog ruim 1200 mantelzorgers en 300 vrijwilligers op in Vlissingen. Want de gemeente laat dat vanaf 1 januari over aan haar nieuwe buurteams. Maar wat dat precies inhoudt, dat weet Henny nog steeds niet. Wel wordt het anders, denkt ze. Het is heel anders dan dat jij gewoon mee kan doen met iets van Manteling. Want dat wordt voor jou specifiek geregeld. Je reageert, je gaat mee, het is fijn. En ik denk dat heel veel mantelzorgers in Vlissingen dat gaan missen. Ook bij organisatie Manteling horen ze deze geluiden. De mantelzorgers die bij onze organisatie betrokken zijn, die hebben ons laten weten dat ze hier echt tegenop zien. Eigenlijk is het belangrijkste gevoel wat we erbij hebben vanuit onze organisatie is dat het nog onzeker is. Wat gaan de buurteams voor de mantelzorgers en vrijwillige inzet bieden? Dat is nog echt onduidelijk. Dus in dat opzicht blijft die onzekerheid, die is echt heel belangrijk dat dat weggenomen wordt. De gemeente Vlissingen zegt in een reactie dat straks ook vanuit de buurteams cursussen en bijeenkomsten zullen worden georganiseerd. Daarnaast zegt ze kennis en expertise van Stichting Manteling in te gaan kopen. Zorgen maken is niet nodig, aldus de gemeente. Na een aarzelend zonnetje vanochtend dreven vanmiddag toch weer regenwolken de provincie binnen. En ook de komende dagen blijven regenachtig bij een redelijk zachte temperatuur van rond de 10 graden. Ja, we hadden het al even over de vuurwerkverkoop. Hè. De jaarwisseling komt eraan en dan zullen er ook heel veel wat champagnekurken knallen. En over champagne bestaan toch een hoop misverstanden. Van champagne kreeg je geen kater. Dat is helaas niet waar. Kater komt in 9,9 van de 10 gevallen door te veel alcohol.
Waardoor je uitdroogt en ontzettende hoofdpijn en andere klachten kan krijgen. Dus genoeg champagne drinken, de kater komt vanzelf. Maar de oplossing is als volgt. De volgende ochtend word je wakker, je loopt naar de koelkast, een klein beetje champagne terug in het glas en alles is weer opgelost. Reparatiechampagne dus. Meer over de mythes rond champagne die ziet u op onze site. Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.